Edwin Hollanders van Pannenkoekenhuis de Pertstal werd onlangs Nederlands kampioen pannenkoekenbakken. Dat was voor Ilse Fransen, eigenaresse van de Pertstal, een grote verrassing. We zijn enorm trots natuurlijk op dit resultaat. Je wint hem en de bom barst bijna, zullen we maar zeggen. Dat zie je op internet overal terug. Dat zie je aan de reacties van de gasten. Het aantal gasten neemt natuurlijk enorm toe. En we hebben echt een fantastisch weekend nu al gehad. En we hopen in de toekomst dat natuurlijk voor te zetten. En wat betekent dat voor de Pertstal zelf? Je bent allereerst heel erg trots natuurlijk dat je je beste restaurant van Nederland mag noemen. En je ziet gewoon aan de drukte in het afgelopen weekend al dat enorm toeneemt. Ook de toerisme, dat zoekt toch op internet waar gaan we pannenkoeken eten. En als je dan ziet dat in de buurt nummer 1 is, dan ga je daar gewoon naartoe. Vorig jaar stonden we hier tweede plaats, nu eerste plaats, proficiat. Dankjewel. Ja, een verrassing denk ik, of niet? Ja, zeker verrassend. Maar goed, dat is altijd als je met een wedstrijd meedoet, dan blijft het ook altijd spannend. Wat gaat het doen? Je hebt wel een bepaald idee in je hoofd wat je wil gaan presenteren, maar ja, de jury bepaalt uiteindelijk wat het resultaat gaat worden. Ja, en toen jouw naam genoemd werd, wat is dan de eerste reactie? De eerste reactie nadat bekend werd gemaakt dat wie nummer 3 en nummer 2 was. Toen kwam de kinderjuryprijs. Toen had ik zoiets van, oké, yes, super, leuk, geweldig. Stiekem had ik wel zoiets van, ja, maar ik had ook graag voor de eerste prijs willen gaan. Maar ja, dat de kinderen gewoon mijn creatie hebben weten te waarderen, ja, natuurlijk helemaal super. En uiteindelijk wordt er ook nog eens een keer bekendgemaakt dat je ook nog de eerste prijs hebt gewonnen. Dus ja, hoe geweldig kan dat dan zijn? Dan heb je 2 prijzen in 1. En dat is gewoon echt uniek. Dat is nog nooit voorgekomen tijdens de wedstrijden. Dus ja, echt waanzinnig. Nou, het bereiden van de winnende pannenkoek. De spruitjes eventjes lekker aanbakken in een klein beetje olijfolie met een beetje roomboter. Lekkere spruitjes even een beetje wokken. De zuurkool in het pannetje, die ik zacht gegaard heb in appelsap en een beetje roomboter. Ik heb hier in een spuitzakje de crème van de splitechter zitten. En dan gaan we nu de pannenkoek bakken. Ja, je wint de kinderjuryprijs met een pannenkoek met spruitjes. Bijna onmogelijk zou je zeggen. Dat idee had ik zelf ook. Maar het heeft er wel mee te maken hoe presenteer je iets, hoe verpak je het. En zodat ook iedereen het toch wil proberen om te proeven. Vroeger lustte ik zelf ook nooit spruiten, totdat mijn moeder ooit een keertje spruiten stampot maakte. En toen had ik zoiets van, goh, spruitjes zijn eigenlijk toch wel lekker. Dus ik hoop dat ik kinderen nu aan de spruitjes en de zuurkool kan helpen door middel van de pannenkoek te eten. Dan pakken we hier de buikspek die gegaard is, die we al gepekeld hebben. Een beetje een extra smaak eraan. Deze gaat dan heel even in de oven. Nou, kun je vertellen hoe de pannenkoek tot stand is gekomen? Het thema was dit jaar Hollands hartig. Goed, dan ga je een beetje nadenken, een beetje brainstormen met je collega's hier in de buurt. Ieder heeft zijn eigen idee erover. En op een gegeven moment had ik zoiets van, ja, weet je, Hollands hartig. Hoe Hollands kan het zijn om gewoon een pannenkoek en dan met erwtensoep te gaan verwerken. Maar ja, je kunt moeilijk een lepel erwtensoep op de pannenkoek gooien. Dus ik heb hem helemaal proberen te ontleden, de erwtensoep. Uiteindelijk is deze pannenkoek dus geworden met een crème van splitterwten, gewokte spruitjes, een beetje zuurkool en buikspek wat zacht gegaard is. En je blijft continu met je smaakpapillen en met je visueel probeer je meteen een plaatje neer te leggen. Zo zijn we eigenlijk tot dit resultaat gekomen. Mooi toefjes maken, zodat alle smaken over de hele pannenkoek tot z'n recht komen. Ja. Vorig jaar hadden we afgesproken, hè, toen je tweede werd, volgend jaar weer. Toen zei je volgend jaar zeker weer als de wedstrijd uitgeschreven wordt. Sta je dan volgend jaar ook weer te bakken? Ik ga nu niet meteen volmondig ja zeggen. Als blijkt dat het misschien een heel leuk thema is, dan denk ik van ja, ik doe mee. Maar aan de andere kant, ik vind het, wat we nu hebben behaald is wel helemaal super. En volgend jaar zien we wel verder. Nieuwe ronde, nieuwe kansen, toch? Hollanders krijg je hem niet.
Dat is de creatie. Smakelijk eten.